Leuk om te zien dat u mijn politieke nieuwjaarsboodschap hebt opengeklikt. Laat mij dan ook starten met u oprecht een gelukkig, energiek en vooral hoopvol 2024 te wensen. Ik kijk alvast uit naar 2024. Komend jaar is voor mij namelijk het jaar van de hoop. Het jaar dat de Vlaming zegt, genoeg is genoeg. Het jaar waarbij de Vlaming zegt, het is tijd voor ander en beter. Het jaar waarin diezelfde Vlaming twee keer de kans krijgt om met zijn democratische stem ervoor te zorgen dat het ook anders en beter kan worden. Ik ben dus hoopvol. En weet u waarom? Overal waar je komt voel je het. Mensen hebben er meer dan genoeg van. Mensen hunkeren echt naar een ander beleid. Zo willen mensen best solidair zijn, maar niet het geld weggeven aan profiteurs. Ze willen mensen best hard werken, maar dan moet dat hard werken ook lonen. En mensen zijn vooral die ongeloofwaardige, traditionele politieke partijen beu. Die nu weer van alles gaan beloven voor de verkiezingen, terwijl ze al decennia samen de kans hebben gehad om hun beloftes gewoon eens na te komen. Maar mensen zijn ook beu dat pakweg Roerpiet het overneemt van Zwarte Piet. En mensen begrijpen er helemaal niks van dat onze mobiliteit helemaal dichtsliept, dat steden verder verloederen en rustige gemeentes net helemaal verstedelijken. En dat gevoel maakt me dus, ook al lijkt dat op het eerste gezicht wat contradictorisch, net heel hoopvol. Vanuit een enorm onrechtvaardigheidsgevoel dat de Vlaming momenteel terecht voelt, snakt hij naar een andere politieke cultuur. Een cultuur waarbij politiekers ook zaken realiseren na de verkiezingen die ze beloofd hebben voor de verkiezingen. Ze snakken ook naar politiekers die moed tonen. In het bijzonder moed die nodig is voor onze volgende generaties, voor onze kinderen en kleinkinderen. Een cultuur waarbij die hardwerkende Vlaming of die Vlaming die heel zijn leven hard gewerkt heeft, eindelijk eens terug op de eerste plaats komt. Laat deze nieuwjaarsbrief dan ook de start zijn van een hoopvol nieuwjaar. Laat ons er dit jaar samen alles aan doen om in 2024 de Vlaming het beleid te geven waar hij zo naar verlangt. Een beleid dat zal starten met de klinkende verkiezingsoverwinning van het Vlaams Belang. Maar daar heb ik u allemaal voor nodig. U kan in 2024 alvast op mij rekenen. Ik wens u een prachtig nieuw jaar.